start voor 2019, dat verdient Jans en Joep. Ja, wie als dit gevraagd werd, moesten we gelijk aan Jans denken. We staan op de stoep bij Jans en Joep en we gaan ze blij maken met een leuke avond. Ik ben benieuwd hoe ze dat vinden. Hallo. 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 Ja. Oh my god. Het licht. Het licht. Ja. Nou, hey, wij zijn hier met Ooieneers Vastelavond. En er zijn een aantal mensen die jou en jouw man een leuke avond willen bezorgen. Mogen we even binnenkomen? Ja, natuurlijk. Jans verdient het extra's. Die heeft een pittige tijd achter de rug. Die is een traject ingegaan. Van analyse tot aan de operatie heeft hij het altijd vol goede moed aangepakt. Tuurlijk waren er ook schrik en zorg. Maar Jans is echt de kampioen umdenken. En die heeft het fantastisch aangepakt. En wij vinden dat allemaal helemaal super wie ze dat uit. Er zijn namelijk een aantal mensen hier uit het dorp die jullie een hele leuke avond willen bezorgen in het begin van 2019. En dit heeft een link met de Vastelavond. Heb je enige idee Ja, wie dat kunnen zijn? ik heb al iets bedacht en wat gehoord. Ja, wat is dan de optocht? Van Mergeweer of zoiets? Van Mergeweer? Kennen wij die? Ja? Ja, van Mergeweer inderdaad. Die hebben gezegd van ja, Jans en Joep die verdienen het om een avondje naar P&M Liedjesfestival te gaan. Wat leuk! Ja, Wat bijzonder van die mensen. Ja. Jans kost niet op de liedjesmiddag zien in heel je dorp. Toen hij ze net een pittige operatie achter de rug. Een operatie van 8 uur, een week in het ziekenhuis en daarna flink herstellen. Daar hij zich hier bij willen zien, maar dat was nog te vroeg. En we hopen nou dat ze daar bij ons bij kunnen zien bij het P&M Liedjesfestival. Nou, ik vind het echt Mergeweer. Nee. Wat bijzonder. Nee, zonder ons gaat het feestje niet door. Nee, dat sowieso niet. We moeten erbij zijn. Echt heel veel succes op P&M en ik sta voor aan. Heel super bedankt. Super jongens, dankjewel. We zien Mergeweer. We wensen u een schoene start van 2019 en hopelijk tot ziens op 12 januari in Kessel. Hey!